Het is me gewoon slagen. Ik ben in mijn eentje in een pretpark. En er staat op, je kwam. Maar er staat het hier om mij te houden, dus. Als ik een listje maak met van leuke dingen om te doen, staat de muziekje onder het pretpark er zeker op. En ik denk bij volle van Jim, ik wel. Maar hoe vet zou het wezen als een keer een pretpark heel een dag voor die alleenig is? Daarom zie ik deze pluimpraat uit. Is het leuk om alleenig in een pretpark te wezen? Ik ben hier te Germa met Anna en wij zijn hier in een pretpark. Ja. En wat zou je ervan vinden als je dan helemaal alleenig wezen zou? Dan zie ik als eerst denken, wat is het nou? Het is eng. Maar als ik dan weet dat het goed is, dan denk ik, dit is leuk. Dan moet ik net in de rij. En ik is gewoon auto pakken. Oké, ik sta hier nu voor een dichte dorp en ik zal bezieken om binnen te komen. Hoi, dit is Gijs van Pluimpraat. Heb ik het mooi duinen zaten? Ja? Ja, ik wil graag een keer een dag in mijn eentje in een pretpark wezen. Ken dat toevallig bij je? Dan krijg je een hele vette video van waarom. Oké. Oké. Hier wil het net leeuwen, jongens en vankers. Maar het is niet gewoon slagen. Ik ben in mijn eentje in een pretpark. Ik ben hier in Duinenzaten bij Appelskeer. En ik zal eens even goed het park hier verkennen. Want ja, het is al hier van mij. Woehoe! Oh, wij mag beginnen hier. Ik heb geen idee. Woe! Nou ja, ik heb nog net Chili's Oorbots eigenlijk. Ja, het zit in de kant. Oké, dus ik heb wel shit dingen oorbotsen, maar ja, het is het leukste om shit iemand oor te botsen. Nou, om eerlijk te zijn, heb ik het nou wel schoen. Het is veel leuker als shit in een oorbotsen kerst in plaats van gewoon in een eentje wat autorijden. Het is nu tijd voor de reuze glijbaan, dus ik heb mijn matje mooi en tijd om de trap omheen en dan te glitchen. Let's go! Gewonnen! Yes! Nou, het is weer leuk. Dan is het noodtijd voor de Supernova. Heel erg vet is dit ding. Of heb je het er al? Oké. Ik vind hem wel vroeger ziet ik een keer in toen hierin kotst. Oké, dan hier. Denk ik. Nou, deze is echt super leuk. En ik viel wel wat dongerig of zo dat ik hier in mijn eentje zie. Maar oké. Nou, het spookhuis. Oh, het is echt spooky. Ik heb nog wel speed. Heel, dat is toch eng? Ja, we doen erom. Yes. Oh. Ik heb het overleefd. Maar dit doe ik nooit weer in mijn eentje. Want een spookhuis, daar moet ik gewoon in hebben om te kroepen. Nou. Ik heb wel zin om hier even op dit ding te springen. En er staat op, je kwam. Maar er staat het hier om mij te houden, dus. Woehoe! Nou, leuk! Joepie! Ik zie je achter me wel een hele vette rollercoaster. Dat wil ik eigenlijk wel niet. Oké. Check hier maar.
Nou, dat zie je wel weer. Niet zien naar achtbaan. Wat een ervaring. Oké, conclusie. Is het leuk om alleenig in een pretpark te wezen? Ja, zeker leuk. Ik heb het hartstikke leuk gehad. Ik ben nu vet leuke attracties geweest hier in Duinen zaten. Maar het viel wel wat knullig, wat dom, wat ongemakkelijk. Dus ik denk dat het leuker is om bommen mee te gaan. Ik hou Masta ze nog aan wachtzienerij. Want ze is wel eerlijk, maar zo'n plastic en piraat vindt het ik net echt heel gezellig. Dus dit was de aflevering van deze week. Vergeet net te liken en te abonneren. En dan zie ik je hem volgende keer weer. Dag! Doei doei! Dag!